wie hoort maar weer een prachtige simmerdag, want zo mooi het wel nimmer. Maar ik waarom komen op Juster. Ik hier net verwachten dat die buien zo heeg komen zoen te lezen. Het oosten, zuidoosten, zuiden en zuidwesten, daar hiek die buien kans nog wel inschatten. Maar het midden van Friesland kreeg ik flink van ons. Skarsterbregen 28 mm met hagel en Holm, Ameloon 9 mm. Wel, bij mij in Haas bleef het zo goed als droeg. Jong en vannacht een vrij heldere nacht en temperatuur zat tussen de 11 en de 14 graden. En vierders, wat moet ik er meer versissen? Nou ja, een wien, matig gewoon vrij krachtig in het kustgebied, nog altijd nu het oosten mooi. En dan Monoedai. Alweer simmerwaar. Alleen de temperatuur komt wat minder heeg uit. Die komt uit tussen de 21 en 24 graden. Maar dan is het ik volop simmer. En dan hebben we de zinnen er ik volop bij. En de wind die steekt wat meer de kop op. Die komt uit het noordoosten mooi. Kan wel even noordelijk worden. En die zal matig, want vrij krachtig wezen. In het kust- en maatgebied betekent krachtig. Mensen houden rekening met die oost-noordoostenwind die het allandig is. En dan terug naar het waar van de orendagen, het lange Pinksterweekend. Nou ja, laten we allereerst maar beginnen met de sneeuw en de sneeuw. Een protte zinnen, sneeuw volop zinnen, sneeuw wat meer bewolking en op Pinkstermanje nog wat meer bewolking. Maar de temperaturen passen bij simmer 22, 23 graden gemiddeld. Alleen ik zit even met die Pinkstermanje. Het zou samenwezen kunnen dat er een buiken vanuit wat zij binnendruwt. Maar daar moet het van de weekend nog maar een keer over. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.